De kajarskwon zit om mijn voeten en de tas zit op een reg. Sjoukje van der Veen is druk aan het trainen, want ze zult together met Heroes for Charity de Kilimanjaro beklimmen voor stichting MS Research. Ik had er echt heel vol zin in en na alles, dan viel ik me hartstikke goed. Het wordt alleen maar beter en beter, dus ik had zoiets van ja, kom maar op. Sjoukje had zelfs al 10 jaar MS en had het net altijd lieke makkelijk. Maar net sinds de drege periode vindt ze dat ze dit dwam had. Voor haar, maar zeker ook voor de onderzoeken naar MS. Hoe meer onderzoeken, hoe voller beter het is. Want ze maakt het gewoon, trop kun je een blauwe wedstrijd echt maar bezig zijn. En zonder sponsors, ja, dan kunnen hun het erop brengen. Een goede tarieting is het hele werk. Daarom wil de stichting ook dat Elsenien zo fit als mogelijk aan de tocht begint. Eén keer in de week even een krachtsport, één keer in de week even de tempo erin. En dan mag het eigenlijk wel heel je kunnen, maar Sjoukje als je al wel 60 kilometer rennen kiest, ja, dan helst de berg ook wel. Dus ja, hoe positiever als mensen binnen, hoe makkelijker het haast alles wordt, hoe leuker het wordt. Ex-Sjoukjes fysiotherapeut Jelmer had er het volste vertrouwen in. Nou, dat komt wel goed. Ja, Sjoukje is een taaien in. En had natuurlijk wat achtergrond. Maar die traint je nou al zo'n skoft. En daar maakt zich meer zwaar genoeg. Sjoukje heel vol succes en komt wel goed.